mensen, joerdag leu en welkom bij Opzien Twents. De Bijbel, een boek van meer dan 2000 jaar oud en nog altijd wereldwijd bestseller nummer 1. Volledige vertalingen van de Bijbel zijn er in meer dan 450 talen. En geloof het niet mensen, maar één van die talen is Twents. En om jullie te bewijzen dat de boodschap van de Bijbel net zo krachtig is in het Twents als in het algemeen beschaafd Nederlands, is hier voor jullie de cursus Twents uit de Bijbel. Ik heb 15 van de populairste bijbelteksten op een rijtje gezet die ik zal voordragen uit de nieuwe bijbelvertaling. En mijn collega Twentse Keel hier, Jo, zal voor jullie voordragen uit de Bijbel in de Twentse sproken. Jo jongens, moet kieken. Twentse Bijbel. Laten we eraan beginnen. Spreuken 3 vers 6. Denk aan hem bij alles wat je doet, dan baant hij voor jou de weg. Spreuken 3 vers 6. Hou rekening met hem op al uw wegen. En hij zal een pad liek maken. Psalm 23 vers 4. Al gaat mijn weg door een donker dal, ik vrees geen gevaar. Want u bent bij mij. Uw stok en uw staf, zij geven mij moed. Psalm 23 vers 4. Al moet ik de duistere delling van doodschaduw, kwaad zal mij niks maken. Want u bent bij mij. Uw stok en staf, deer treurs mij. 1 Korintiërs 13 vers 4. De liefde is geduldig en vol goedheid. De liefde kent geen afgunst, geen ijdel vertoon en geen zelfgenoegzaamheid. 1 Korintiërs 13 vers 4. De liefde heeft geduld. Ze is vriendelijk en niet avengunstig. De liefde proot niet en geeft nergens groots op. Spreuken 3 vers 5. Vertrouw op de Heer met heel je hart. Steun niet op eigen inzicht. Spreuken 3 vers 5. Blijf op hem vertrouwen met uw hele herte en verloor uw niet te veel op uw eng verstand. Filippenzen 4 vers 13. Ik ben tegen alles bestand door hem die mij kracht geeft. Filippenzen 4 vers 13. Ik kan het allemaal aan door hem die mij de kracht geeft. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom is ook iemand die één met Christus is, een nieuwe schepping. Het oude is voorbij. Het nieuwe is gekomen. 2 Korintiërs 5 vers 17. Zo is dan wel met Christus één is, een nieuwe schepping. Het oude is vergaan en kiek, Nie is era. Filippenzen 4 vers 6. Wees over niets bezorgd, maar vraag God wat u nodig hebt. En dank hem in al uw gebeden. Filippenzen 4 vers 6. Je moet nergens over inzitten. Mijn Lord ans, wij wilt wie God door uw gebed in smeken bekend worden en door dat daant. Genesis 1 vers 1 en 2. In het begin schiep God de hemel en de aarde. De aarde was nog woest en doods. En duisternis lag over de oervloed. Maar Gods geest zweefde over het water. Genesis 1 vers 1 en 2. Voortiets begon God met scheppen van de log en laat. Laat was nog leuge weusde en donker te lee over een diepe afgrond. En God ziende geest blus over het water in. Johannes 14 vers 6. Jezus zei, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand kan bij de Vader komen dan door mij. Johannes 14 vers 6. Jezus zei tegen hem, ik ben je zelf de weg, de waarheid en het leven. De weg naar de Vader loopt voor ieder over mij. Psalm 119 vers 105. Uw woord is een lamp voor mijn voet, een licht op mijn pad. Psalms 119, vers 105. Uw woord is mijn lamp voor mijn voet, een licht op mijn paard. Genesis 1, vers 26. God zei, laten wij mensen maken die ons evenbeeld zijn, die op ons lijken. Zij moeten heerschappij voeren over de vissen van de zee en de vogels van de hemel, over het vee, over de hele aarde en over alles wat daarop rondkruipt. Genesis 1 vers 26.
Doorzicht hoort, loor hen gewoon en mens maar. Ze moeten net zo goed zien als wie zelf en ze moet op ons liegen. En ze zult te zingen kriegen over de visken in de zee, over de vogel in de loch, over de tamadeers en over het hele land en over alle deers die over de grond rondkroept. Jeremia 29 vers 11. Mijn plan met jullie staat vast, spreekt de Heer. Ik heb jullie geluk voor ogen, niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Jeremia 29 vers 11. Ik weet zelf wat ik met u voor heb, Sine Boschop. Ik heb met u God gewoon in zin. Neg uw ongeluk, een mooie toekomst vol. Romeinen 12 vers 2. U moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld, maar veranderen door uw gezindheid te vernieuwen. Om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed, volmaakt en hem welgevallig is. Romein 12 vers 2. En u moet u niet schikken in het patroon van deze wereld. Nee, u moet andere leven de ongeest te vernieuwen. Dan ben u in staat gewaar te worden wat God veilig wil en wat goed en volmaakt is en wat een gevallen doet. Matthäus 6 vers 33. Zoek liever eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. Dan zullen al die andere dingen je erbij gegeven worden. Matthäus 6 vers 33. Je moet niet overdan praktiseren over een dag van mon. Want een dag van mon zorgt waar voor zichzelf. Vandaag heb je zat en zijn één armoord. Johannes 3 vers 16 en 17. Want God had de wereld zo lief, dat hij zijn enige zoon heeft gegeven, dat iedereen die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. God heeft zijn zoon niet naar de wereld gestuurd om een oordeel over haar te vellen, maar om de wereld door hem te redden. Johannes 3 vers 16 en 17. Want zo geen mocht God de wereld lien, dat hij zijn één zoon schuiken heeft, zodat elkeen die in hem gelooft, niet verloren geert met eeuwige leven kreeg. Want God heeft zijn zoon niet naar de wereld stuurt om over de wereld het oordeel uit te spreken, maar om de wereld door hem te behouden. Tot zover de cursus Twents uit de Bijbel. Binnenkort zullen er meer Twentse video's volgen. En laat me even in de reacties weten of ik een deel 2 hiervan moet maken. Tot genoegen. Voor deze video noem mirakels mooi en mooi vind ik leuk klikken. En wil ik de hoogte blijven van de nieuwe video's, klik op abonneren en notificaties aanzetten. Vergeet ook niet om een reactie achter te laten en deze video te delen met uw kameraden, joh? Heerlijk, hè? En God zegen.